Welkom weer terug bij onze tutorial. We gaan vandaag de maten nemen over het gehele lichaam. En wat hebben we daarvoor nodig? We hebben een meetlint nodig. Ik zeg ook vaak centimeter, een elastiekje, een pen, een tekendriehoek en een lijst met alle maten die we nodig hebben. Vandaag heb ik mijn dochter kunnen overhalen om als model te staan. Ik wacht nu even op haar. Zodra zij er is, dan gaan we beginnen met een maat opnemen. Eerst neem ik mijn elastiekje en ik plaats dit om het middel. Zorg dat deze goed om de taille zit. En dan neem je je centimeter en je matenlijst. Ik neem eerst mijn eerste bovenwijdte. Kijk even in de beschrijving wat voor maten ik gebruik. De eerste bovenwijdte komt boven de borsten. En ik kom hieruit op 90 centimeter. Daarna hebben we tweede bovenwijdte nodig. Wederom plaats je je centimeter zo bij de oksel, de breedste gedeelte van de borsten. Niet te strak opmeten. Ik kom hier uit op 92 centimeter. 92 centimeter. Ben je niet zeker van jezelf? Meet hem dan nog een keer. Ik gebruik wat extra maten om mijn patroon te tekenen. Zijn controlematen. En dan neem ik mijn voorbreedte. En deze gedeelte, wat ik hier laat zien, die hebben we nodig. En hier kom je uit op 34 centimeter. Ik heb hier een elastiekje geplaatst. En ik wil de taillewijdte meten. Ik plaats mijn centimeter rondom de taille. Ik heb het hier op 80 centimeter. Daarna heupwijdte. Plaats je centimeter boven je heup. Vervolgens ga je rustig aan met je centimeter glijden over je heup. Dit is een makkelijke methode om zo de breedste gedeelte van je heup te meten. 103,5 centimeter. Daarna heuphoogte. Hier het elastiekje. Kijk, controleer steeds of deze nog goed om de middel is. Je plaatst je meetlint onderaan het elastiekje en kijk waar de breedste gedeelte van je billen is of van je heup. En hier kom ik uit, zo, 18 centimeter. Heel belangrijk is maat opnemen op goed zittend onderkleding en dun bovenkleding. Dan hebben we de zijtaillelengte nodig. En zijtaillelengte meet je midden van je nek. Je plaatst je centimeter bij de knobbel. Vervolgens je centimeter langs de armen en leest hem af boven elastiekje. En ik kom uit hier op 47,5 centimeter. Is je zijtaillelengte. Dat is hier midden van je nek, langs je armen heen en bovenkant van het elastiekje. Dan heb je voortaillelengte nodig. Wederom je meetlint. Ga even hier staan. Midden van je nek. En dan lees je hem af bovenaan het elastiekje. En dan heb je 49,5 centimeter. Dan heb je een armsgatdiepte nodig. Je tekendriehoek. Het is een hulpmiddel. Wat je doet, je plaatst je tekendriehoek goed onder in de oksel. Hij moet recht staan. Je meetlint midden van je nek. Hier. En vervolgens ga je hem hier aflezen. Bovenkant
van je tekendriehoek. 29 centimeter. Die mag weer weg. Dan hebben we bustediepte nodig. Middenkant van je nek. En dan laat je je centimeter zo zakken. En bij je borsten, hier, waar die gaat hangen, deze lees je af. Dat is je bustediepte. 39 centimeter. Je schouderbreedte mag je met je rug naar mij toe draaien. En schouderbreedte van de ene schouderpunt naar de andere schouderpunt. En dan heb je hier 42 centimeter. Rugbreedte, weer armen omhoog en laten zakken. En deze stuk heb je nodig. Van het ene armschatpunt naar de andere. En hier lees ik hem af op 35 centimeter. Je achtercontrolemaat is deze punt waar je nek eindigt en je schouder begint. En je laat hem zo hangen en dan net boven het elastiekje 42,5 centimeter. Het is je achtercontrolemaat. Je taillelengte, midden van je nek. En dan weer boven je elastiekje. Goed. 39 centimeter. Extra maat rondom je oksel. 44 centimeter heb ik. Is mouwlengte vanaf einde van je schouder. En ik kom uit op 58 centimeter. Dan heb je bovenarmwijdte nodig. Je meetlint plaats je rondom bovenarm. En laat model met de arm buigen. En kijk waar het breedste gedeelte is van de bovenarmen. 32,5 centimeter. We doen gelijk elleboogwijdte. Plaats je meetlint om je elleboog. Weer arm buigen. Want dan weet je zeker dat als je je mouwen hebt gemaakt, dat die niet te strak is. 29 centimeter. Dan heb je polswijdte nodig. Je kan zo meten. Dit is strak gemeten. Laat je hem zo, dan kan iemand niet in haar mouw komen. Wat je dan doet, is rustig gaan glijden met je meetlint over handen heen. En zo kom je op 20 centimeter. Dat is polswijdte, 20 centimeter. En je hebt nog een methode. Je plaatst je meetlint zo. Weer vinger tussen je meetlint en pols. Hier komt u er 15 centimeter en je neemt daar 4 centimeter bij, standaard. 4 centimeter bij. Dan zou ik op 19 centimeter komen. Nu hebben we hem opgemeten bij het model zelf, dus we houden hem op 20 centimeter. Maar het is een andere methode wat je kan gebruiken. Kan voor de zekerheid je halswijdte opmeten. Rondom nek, vinger tussen nek en je meetlint. Kom uit op 33,5 centimeter. We gaan de zithoogte doen. We hebben ons elastiekje zo geplaatst. Controleer het weer. En wat je dan doet is meetlint onderaan elastiekje en waar de zitvlak is 24,5 centimeter. Neem gelijk de broekmaten op. Meetlint onderaan het elastiekje tot aan de grond. Dit kan je ook gebruiken voor je rok. 101,5 centimeter. In principe hebben we alle maten opgenomen. Ik wil één extra maat nemen en dat is rondom kruis. Kan dat?
Je plaatst je centimeter. Achterkant. Onderaan het elastiekje. En 72 centimeter. Dat was het. Dankjewel. We hebben nu alle maten opgenomen en we gaan hiermee verder. We gaan het wel eerst op schaal tekenen en vervolgens op ware grootte. Met die patronen kunnen we de kledingstukken gaan maken. En de wenskledingstukken, u mag het zelf aangeven, anders is het mijn programma. Blijf mij volgen, want u krijgt hele leuke modelletjes te zien. Tot de volgende keer dan weer en laat je verrassen. Dag!